komt het uit een puzzel. We zijn er een beetje bij. Nou. Fantastisch. Huis Knauskeer parkeer. Mooi parkeerplakje. Nou ja, je zelfs een paar slip vannacht. Dus, maar bij mij is hier een rondje, 6 kilometer. Zo'n plakje, je kist, je kist eigenlijk op iedere hoek van steen om een foto te maken. Ja, dan is het raaltjes allemaal vol. Uitzonderlijk mooi. Ja, maar zou ik zitten. Maar ik er ook nog bij. Valt er niks aan, hè?
Wij gaan weer verder. En even verderop kist Xavier de stwol nog even uit. We kunnen het net letten en we moeten dan correct even een stapje voor deze mooie waterval. We vervolgen ons wij en zoek je een mooi plakje voor de nacht. Nou, dit is het worden. We gaan een mooi plakje voelen, onder een rustige dik. De droomreem de loft in. We gaan hier heerlijk slipt. Door het ijs gaan we door een geiranger. Maar het is zonnig in Noorwegen. Heerlijk. Nou, even een rondje en dan wacht je op het boord. Nou, ik weet net dat ik te verstaan ben. Maar ik sta hier weer op zo'n gouden plakje. Geweld. We rieden weer op prachtige wegen en we hadden de indruk dat het steeds mooier wordt hier.
mag mijn knauwske bedienen goed op een motorremje. We komen percentages in van meer dan 10%. Eigenlijk wil je alleen maar om je heen zien. Maar ja, er zit zo nou nog eens een bocht in de dik. Jalwijs deze dik komen we nog 2 grote touringcarbussen zien. Midden in de bocht. En het kan eigenlijk correct. Net. Maar klaar. We gaan terug naar onze eindbestemming van Joert. Geiranger. Camping Vinje. Ik heb deze camping hier al eens zien op verschillende YouTube kanalen. En ja, toen vond ik het al een mooi plakje. Nou, dat is het. Het weer ook griezelig wierd. We moesten dan ook even goed zien hoe we de camperdel zetten. En vooral waar we de camperdel zetten. Hier bovenop, bij nevens de receptie, het mooiste plakje van de camping. Nou ja, dan gaan we daar toch staan. Maar hier maar weer met 2 dagen del gaan. Is net fantastisch. Aan de drone in de lucht in. Oh ja, nou gaan we nou hoor. Want onderwijs. Door die haarspelbochtjes, daar ga ik een stukje van filmen. Kwamen we een grote touringcarbus, dus we moesten aardig aan de kant. En op een gegeven moment werd dus we gingen beide het idee dat in ieder geval de zijde beschadigd weer. Maar nou blijkt dat het al je heel erg afvalt. En dit is de skiën. Alleen het puntje van de trap had reiken. Er zit zo'n heel iets, ja wat weet zo'n steenbal, zeg maar. En die rent dan een beetje briek. Dus ja, de camper had een mes, die had alleen de trapje had er deels reiken. Nou, het jaren dus dramatischer dan dat het weer. Nou, het is heel goed. We treffen het mij het waar, al is het wol, dan weer zinnen en dan weer skaat. Dit is natuurlijk de reden dat we hier staan. Het is een waterval. Nou, dat is fantastisch. Je mag net er dichtbij staan. Ik denk dat die auto, ja, dat is leuk, maar een stuk al lang zo. Daar is een derde ergens. Daar bovenop. Oh, dat is juist tussen het jam staan, over dat rode busje.
4 vanuit Geiranger. Volgende weekend dan bezieken we de staat er even en dan gaan we de bergen naar in. En dat levert ook wel hele mooie plaatsjes op. Van nou, bedankt me weer voor het zien. Door even naar Toemke. En er komen steeds meer abonnees bij trouwens. Dus dankjewel, allemaal geweldig. Vond je hem dit nou een leuk filmpje? Zet het er dan even onder. Hè. En vond je het net een leuk filmpje? Nou ja, dat ken ik natuurlijk. Dus had het maat kunnen doen, kijk naar beneden. Maar het rest omheen natuurlijk. Dus, en dan zullen we nog maar volgende week. Want dan ben we natuurlijk weer op paard. En dan ben we dus in Geiranger. Want dan bezieken we de stad. Hey, und na je week. Laters.